Nou, hier staan we dus midden in de moestuin. Strakjes dan iets weer hier van de groen. Nou, hier komt haast de dierenweide. En het ziet er nou nog net uit. Het wordt nog egaliseerd. We hebben ziekjes zo vol mogelijk met tweedehands materialen. Hier een nieuwe, skinne, mooie plak van te maken. Waar al je leven weer omkomt. Wat weer mooi ongekleid wordt met beplanting. Waar de beesten weer omkomen, de vogels weer omkomen. Waar we ons eigen voedsel kunnen verbouwen. Zo vol mogelijk zelfredzaam in te wenjen. Alles wat lelijk is, kan weer mooi worden. Nou, verder komen hier nog wat sletsjes en traaienviers gaan we graven. En dat is om het wetter uit te voeren, want het is hier hele slechte ouwettering. En op die manier voorkomen we dat het loon weer versoept. We komen hier op de camping. Ze hebben bij de sloop van het wenhuis hier een oude wetterput voel. En die wetterput die gaan we in ere herstellen. En dan hebben we hier een heel groot heem van ongeveer 800 vierkante meter. En hier komt de camping voor iets van 6 zo'n tentjes. En een plakje voor een caravan of een campertje.